de woorden zitten net echt bekend om zijn keersen. Maar in Tietjek vieren de woordklappers al hun 50-jarige bestaan. Het is een speciale dag. Het is een speciale dag. We hebben hier het Pekerkeersen, dat is de partij van Tietjek. En daarnaast bestaan we 50 jaar, dus het is een combinatie van een beetje jubileum en Pekerkeersen. Nu staat de woord net echt bekend om zijn keersen. En toch ga je het hier oprichten. Ja, er waren een stel enthousiaste keersleefhebbers. En die troffen me maar hier en met korballen en misschien ergens oors. En toen zijn we, keersen is er in Hudde Griep, maar we hebben het net in Tietjerk. We richten een nieuwe club op en dat hebben we hier. De naam is betocht door Jelle Itzinga. En Jelle die kwam toen met de naam van de woordklappers. Even lekker klappen in de woorden. Nou, dat weer gelijk kleer. Dus, en dat is nog zo, vanzelfs. Een vereniging kan net zonder vrijwilligers. En ben je dan ook blij met deze mensen? Wim, wij willen dit 50 jaar jubileum willen wij graag pakken om daar even toch even een incentie te zetten. Jeffco die had iets regelen, dat hing er dan nou. Er staat het Wim Jousma Kaatsveld, Keersveld. Nou, ik vind het zelf een geweldige mooie sport en dan heb je er ook een hoop liefde voor over. Een steekje erin. En ja, dat verveelt eigenlijk nooit. Met oude keersen is het geite wel een sokken. Nou zul je dat net volgen meer. Ja, ik speel altijd op zakken. Als ik geen keersen ben ik altijd op zakken. Want in mijn eigen, ja dat zo. Het veld is hier kurk droeg. Dus de hast super grip met zakken. En nou, de veld zit volle beter. Hè? De veerst meer. Het is de best dichter bij de grond. Wat is er nou zo mooi om de keersport? Nou, weet je doet het chimmen worden. Er zit een beetje een competitie in. Dus je wil altijd wel winnen. En daar komt ik bij dat het een beetje een nostalgische sport is. Het is een van de Friese sporten naast vierleppen. En als ik hier nou van een joert in Tietjerk ben en ik zie die jeugd hier alle jaren, dan denk ik, wat is dat toch bijzonder mooi dat zo'n vereniging zorg draagt voor verbinding tussen jeugd en de ouderen. Dat moeten we koesteren.